IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Dagverslag van Ichtenbergen, de C-klasse. Joert BW Ichtenbergen voor de start van de nieuwe van het scootjesiel IFKS. Het waait iets harder als juster, dus gaan de scootjes gewoon van start. We starten Joert ik weer met de C-klasse. En daar gaan ze van start. De Lietse het direct een goede positie onder op de linie te pakken en neemt al wat oude staan op de rest van de scootjes. Ze staan op dit moment tweede in het klassement, achter de Engelsman. Dus een die-overwinning voor deze ploeg zou een hele mooie opstekker wezen. Het scootje van Jochem Tadema gaat als eerste stag en cruist voor de Ebenheizer langs. Dan komen we bij de bovenwindse boei en de nummers 1 en 2 zitten heel dicht op elkaar bij de ronden van deze boei. Daarachter volgt de Engelsman op plek 3. Zij staan momenteel eerst in het klassement, dus ze moeten hun best doen om Joert weer opnieuw op kop te komen. Dan pakt de Engelsman de tweede positie oer van de Ebenheizer bij de Geiboei. De Lietse Lies vaart nog stabiel op kop. Dan begint de Engelsman het cruisrak onder een inhaalslag. Het wordt een spannende finish tussen de Engelsman en de Lietse Lies. De Ebenheizer raakt het iets verder achter op de eerste 2 en bloeit op een derde plak varen. Er komt net meer dichter bij de Engelsman en de Lietse Lies. De rest van het veld heeft weinig wien achter in het veld. Voorin stiet er iets meer wien bij de truienkopperinners. Deze kan dus steeds meer uitrennen. De Lietse Lies draait naar links richting de Engelsman. Kennen zij hun opsluiten? Het shot ervan uit dat ze iets meer wien hebben dan de Engelsman. En dan komen we bij de finish. Het is echt nek aan nek. Ontzettend spannend wie deze wedstrijd winnen gaat op Ichtenbergen. De scootjes zorgen zelf ik net goed wie er woont. En dan is de uitslag binnen en de Engelsman is toch als eerste hoe de finish ging. Een ontzettend mooie en onder elkaar wagenstrijd tussen Jochem Tadema en Arne Heerschop. Dan de uitslagen in de C-klasse. Na een zeer spectaculaire finish eindigt Arne Heerschop met de Engelsman op een eerste plak. Jochem Tadema met de Lietse Lies op een knap tweede plak. En Willem Kramer met de Ebenheizer op plak 3. Dan terug naar het voorlopig klassement in de C-klasse. En dan zullen we dezelfde namen voorbij komen. Op nummer 1 met tot nu toe allereerste plakjes Arne Heerschop met de Engelsman. Op nummer 2 Jochem Tadema met de Lietse Lies. En op 3 Krekkers van de Moon Willem Kramer met de Ebenheizer. Oer naar de B-klasse van Joert. De wien waait nog steeds hier in Ichtenbergen. Dus ik deze klasse ken volgens schema van start. Helaas voor alle scootjes, want er is een algemeen valse start. Ze moeten weer omdraaien en een paar minuten later gaan ze voor de tweede start los op Ichtenbergen. Dan zijn de meeste schepen goed vertrokken. Maar er zijn een hele hoop individueel starten. En dat klinkt het signaal dus ik voor een individuele valse start. De drie gebroeders, de Skeerkel, de Galemadammen, de Lege Woorden en de Dageraad moeten opnieuw weer starten achter de lijn. Helaas. De Treidwarpen leidt helemaal onder in het veld, terwijl de Utentuus en de Westenwind bovenin vertrokken binnen. Het liep toch dat de linkerkant van het cruiserak voordelig uitpakt en de Treidwarpen en de drie gebroeders liggen vooraan in het veld. Wat wel opmerkelijk is dat de drie gebroeders net weer omgaan binnen nadat ze een valse start hebben. Zoals verwacht rond de Treidwarpen als eerst de bovenwindse tonnen en gaat de drie gebroeders achter hun aan. De Utentuus rond als derde deze boei. Zij staan op dit moment eerst in het algemeen klassement en door dus goede zaken in een mooie positie deze wedstrijd. De winnaar van Juster, de Lege Woorden, zit de Joert wat meer achter in het veld. Op dit moment op 12e positie. De Treidwarpen leidt nog steeds op kop als we bij de Geiboei aankomen. Daarachter nog steeds de drie gebroeders. De Utentuus en de jonge Jan komen daar achteraan op plek 3 en 4. En met een stuk meer wienersjuster komen de scootjes volle beter tot hun rug, zoals hier de Utentuus. En we zorgen hier de Vrije Frisena die toch een serieuze vlaag binnenkrijgt. De drie koprinners zijn de hele wedstrijd nog net wisselt. Maar de jonge Jan zit er nog steeds goed achter op een 4e positie.
en houdt dus de druk op de ketel richting de finish. De trein Warpen kan mooi in alle vrije wien naar de overwinning zielen. Terwijl daarachter nog een knappe wisseling van plak treien komt, doordat de jonge Jan aan de linkerkant van het cruiser gekozen heeft en een utentuus naar plak 4 lidzakje. En dan de trein Warpen oer de finish. De man kan terecht feest vieren. Op hun thuiswetter gaan ze naar een hele knappe eerste plak. En dan de dijuitslag in de B-klasse. Op hun thuiswetter de overwinning voor de trein met skipper Enne de Vries. Terwijl wie de 3 gebroeders worden, maar toch een te betierde start ben die er tussenuit vallen. Dus gaat Bart Westerhof met de jonge Jan naar de tweede plak. De derde plak wordt voor Luc Elzinga met de utentuus. Dan terug naar het klassement in de B-klasse. Op een eerste plak, inclusief de outtrekwedstrijd, Luc Elzinga met utentuus. Bart Westerhof op een tweede plak met de jonge Jan. En heel knap als promovendus op plek 3 momenteel Enne de Vries met de trein Warpen. En dan oer naar de A-klein. De Lietse A-klasse. Op dit moment staan de Zwanneblom en het Abbegeeste schuitje op een deel de eerste plak. Met vlak daarachter de Nijedij op plek 3. We gaan beginnen. Het startschot. En direct een algeheel valse start. Dit komt wel goed uit voor het Lietse famke, want zij ziet er hier net goed bij. Dan de tweede start. En we zijn los. De Nijedij en de vriendschap zijn best vertrokken. Het Lietse famke zit onderin nou wel goed bij de start en liet het goed voor te komen. Ze varen op een delbaan voor in Ichtenbregen. De Nijedij komt helemaal vanuit de rechterkant naar de bovenwiense tonnen. Aan de onderkant liep het alsof de vriendschap en het gouden schuitje op plek 2 en 3 liggen. Maar ze moeten wachten tot de Zwanneblom moest gaat en komen daarna achter de Zwanneblom te liggen. Dan moet de Zwanneblom naar de eerste tonnen een strafrondje draaien. We hebben net goed schenken waarvoor, maar dit is geen goed nice voor de Zwanneblom, want in het algemeen zit het erg dicht bij elkaar in het klassement. In het eerste voordewietse rak vaart de Nijedij mooi op kop. Maar helemaal rechtsboven in beeld zullen we de Goutemers alles uit de kast heljen en die helpt ineens de vloot in. Ze doen dat heel slim en pakken hiermee de koppositie. Dan rond de Goutemer als eerste de tonnen van de gate en komt de Zwanneblom naar de tonronding een stukje verder achterop te liggen. Richting de bovenwindse tonnen leidt de Goutemer nog mooi op kop, maar de rest van het veld leidt nog redelijk dicht bij elkaar. Ontzettend spannend gaat het worden hoe dit eindigen gaat. Het Lietse famke maakt het hier een mooie slag. Zij gaan vlak achter de Nijedij langs en komen dichter bij de koprinders. Dan rond de Goutemer weer als eerst de tonnen en komt het Abbegeeste schuitje daarachter op plek 2 te liggen. Dan het Welvaart een verrassende derde positie innam en dan komt de Nijedij op plek 4. Dan richting de volgende tonnen neemt de Nijedij de positie van de Welvaart weer oer en vaart het Lietse famke zich er ik nog tussen op het 4e plak. Nou, bij de gate is het de Lietse en de Waardster heel ver terugdreun hoe stuurboord en schoot hij mij ineens op in de top 3. En zoals verwacht vaart Diana Visser met het gouden schuitje als eerst door de finish. Een hele mooie tweede dijoewin. Dan naar de dijuitslag van de Lietse A. Op 1 Diana Visser met het gouden schuitje. Op 2 Henk Frankenaar met het Abbegeeste schuitje. En op 3 Gele Posma met de Lietse en de Waardster. En dan het klassement bij de A-Liets. Op een eerste plak Henk Frankenaar met het Abbegeeste schuitje. Op een tweede plak staat nou Diana Visser met het gouden schuitje. En op een derde plak is het Jelle Talsma met de Zwanneblom. En dan de grote A-klasse. Dit zou wel eens een hele spannende wedstrijd worden kennen, want de Sterke Jerke en het Warp Jestemar staan gedeeld op een eerste plak. Het startschot en we zien gelijk een individuele valse start en die is voor de Makkemers. Hun skip het nummer 10 en het zullen we hier op het startskip ik verschijnen. Heel vervelend, want nu moeten ze buitenom aansluiten om opnieuw te starten. Er ontstaat een Lietse kopgroep tussen de Go, de Sterke Jerke en de Grote Pier, die op dit moment oestag gaat richting de bovenboei. Dan gaat de klassementsleider de Sterke Jerke als eerst rond de bovenwietse tonnen. De Grote Geert, de Strietber en de Grietje Obers ronden heel dichtbij ik deze tonnen en gaan in de achtervolging op het schuitje van Pieter Jelle Stulker. De tweede klassementsleider het Warp Jestemar rond als Sander de bovenboei. Zij moeten nu een goed plan bedenken om de Sterke Jerke nog voorbij te gaan. Richting de volgende tonnen stiet de Sterke Jerke stevig op plak 1. De Go op plak 2 en de Grote Geert komt daarachter op plak 3.
Dan een boeironding verder rond de Sterke Jerke steeds verder uit en neemt het afstand van de Go die nog steeds keurig op een tweede plak leidt. Bij de gate leidt het dorp Jestemar op een 5e plak tijdens deze knappe bovenboeironding. En dan gaan we richting de finish. De Sterke Jerke bloeit een sterke raceziel en dat komt heel goed uit. En dan gaan de Sterke Jerke over de finish. Heel erg mooi dien van Pieter Jelle Stielker en zijn bemanning. De Grietje Obers houdt het ik zeer goed vol en komt netjes achter de Sterke Jerke als tweede door de finish. Geven we naar de dijuitslag van de Grutte A. Mij op Ingen, Pieter Jelle Stielker, de Sterke Jerke. Op een knappe tweede plak Arjen de Jong van de Grietje Obers. En derde is worden Gerald Adema met het dorp Jestemar. Het klassement in de Grutte A-klasse. Met de overwinning van Joert op kop. Pieter Jelle Stielker 4,8 punten. Sterke Jerke. Gerald Adema met het dorp Jestemar op een tweede plak 8,9. En op een derde plak Klaas Cuperus met Eeltje Baas Jochetje, punten. Dit weer de compilatie van de wedstrijd op Ichtenbregen. De vloot verhuist in zijn geheel naar Lemmer. We hebben morgen de voorlaatste dag op de Lemster bijzielen. We hopen je hem daar al gaan te zien. Ontmoen! IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.